Hij wie inderdaad een man die in 1944 zijn minister zijn had. Ja, maar ik mag net naar Friesland, want ik ben een Drent. Maar dat kon je net merken. Oh ja, nee, nou ja, dat kan best zijn. Dat heeft hij naar buiten inderdaad niet zo laten merken. Maar ze voelden zich hier thuis. En het aardige is, hij heeft nooit enige poging gedaan om Fries te spreken, maar dat werd hem ook weer helemaal niet kwalijk genomen. Het was nou één keer in Drenthe. Hij kon het niet helpen, bij wijze van spreken. Hij had een natuurlijk gezag wat hij al die 25 jaar gehouden heeft. Wat is dat, gezag? Hoe viel je dat bij mensen? Dat je respect voor iemand hebt, dat je weet dat je hem kunt vertrouwen, dat hij in het algemeen verstandige dingen zal zeggen en dat hij, waar dat nodig is, ook leiding geeft. Maar je weet een beetje hoe dat in de familie zit. Hè? Jo heit wie burgemeester, Jo ben burgemeester, zien heit wie commissaris. Wil je als zodanig opvoeden, als het ware? Eh, je wordt er natuurlijk niet echt voor opgevoed, maar je krijgt er wel van allerlei van mee. Laat ik nog een voorbeeld van mezelf nemen. Toen ik een jaar eens even kijken, 9 was, toen woonden wij in Isbrechtem en toen was er een brand in Blauwhuis. Daar stond een boerderij in brand. En toen kwam de veldwachter op de fiets uit Nederland om mijn vader te halen. En mijn vader ging met de fiets mee, want auto's had je nog nauwelijks. En ik mocht achter op de fiets en ik stond bij die brand. Dus onbewust zie je dan wat een burgemeester doet, wat andere mensen doen, hoe dat toegaat. Waarom het belangrijk is dat je bij een brand bent. Nou ja, dat is één klein voorbeeldje en zo zou ik een heleboel voorbeelden kunnen noemen. Dat neem je gewoon mee.